150 bedden erbij voor Zeeuwse coronapatiënten. Het is dinsdag 31 maart. Dit is Zeeland Nu. Extra bedden moeten ziekenhuizen ontlasten. Testcentrum komt 9 miljoen tekort. En Oost-Soeburger zoekt mee naar coronamedicijn. Dag dames en heren. In Zeeland zijn opnieuw 3 mensen overleden aan het coronavirus. Er zijn nu 13 Zeeuwen in totaal aan het virus overleden. Er zijn ook 15 nieuwe vastgestelde besmettingen in de provincie, meldt de Zeeuwse GGD. De zorg in Zeeland schaalt over de hele linie op. Er komen 150 extra bedden bij in Zeeland voor coronapatiënten. Dat we qua huisartsen, ambulance in Zeeland, dat op zich werkt zoals het nu werkt. Maar dat het wel een schaars goed is als we meer patiënten krijgen. Ja, het is dus echt om die druk weg te nemen bij die huisartsen en andere zorgen. En in de ziekenhuizen. Wat je ook op een gegeven moment kunt gaan zien is als je in ziekenhuizen meer patiënten krijgt. Er zijn niet genoeg bedden meer, maar mensen zouden dan naar huis moeten. Maar zijn eigenlijk nog niet goed genoeg om thuis te kunnen zijn alleen. Die je ze ook op kunnen vangen en zorg kunnen geven. Ja, verslaggever Carlijn de Splenter staat bij de GGD in Goes. Carlijn, 150 bedden erbij. Dat zijn dus geen intensive care bedden. Nee, het gaat om verzorgingsbedden die bij verschillende zorginstellingen worden geplaatst. Bij Emergis bijvoorbeeld, daar zijn ze een afdeling aan het inrichten voor hun eigen patiënten, waarvan vermoed wordt dat ze met het virus zijn besmet of al besmet zijn. En in Oostburg, bij Zorgzaam, daar hebben ze iets unieks gedaan voor Nederland. Daar hebben ze een afdeling ingericht voor mensen die nu thuis zijn, ziek zijn, maar niet in aanraking komen voor een ziekenhuisopname, maar wel de zorg nodig hebben. Dit is de sluis van de afdeling. De medewerkers verkleden zich hier om in de persoonlijke beschermende pakken. Dus er komen nu 2 medewerkers uit. En gedurende de dag zullen ze in schema's hier gaan werken. 2 uur lang mogen ze in deze pakken werken en daarna hebben ze even een rustmoment. De afdeling is verdeeld in 1-persoonskamers, 2, 3 en 6-persoonskamers. Daar gaan we nu een 6-persoonskamer op. De tweede verdieping van het ziekenhuis in Oostburg is ingericht als corona-afdeling. Hier werken vanaf vandaag verpleegkundigen en verzorgenden van de thuiszorg. Het wordt zwaar, verwacht de medisch manager. Fysiek door alle beschermingsmiddelen die gedragen worden en emotioneel. Dat hier natuurlijk ook veel zieke mensen komen waar de familie niet op bezoek kan komen. Die een deel daarvan ook uiteindelijk dood zullen gaan. Nou, dat is natuurlijk voor de zorgverleners een enorme belasting, emotionele belasting. Daarom zal er ook een speciaal ondersteuningsteam klaarstaan voor het personeel. Op dit moment heeft de corona-afdeling in Oostburg 8 bedden. Dat kan worden uitgebreid naar 33. Ja, Carlijn, uitbreiding is dus nog mogelijk. Want gaan we het redden met die 150 bedden, denk je? Vooralsnog wel, maar ja, de GGD heeft ook geen glazen bol. Dus het kan zijn dat er opnieuw gevraagd wordt om op te schalen. Aan deze kant van de Westerschelde wordt daarnaast nog gekeken om zo'nzelfde afdeling als wat ze nu dus in Oostburg hebben op te zetten. En daarvoor wordt een beroep gedaan op de hotels hier, die momenteel toch leeg staan. Carlijn de Splenter, dank je wel. En inmiddels is Floris-Jan Sietsma naast mij komen staan. Floris-Jan, je hebt je bezig gehouden met het live blog op de site van de Omroep Zeeland. Er gebeuren weer heel bijzondere dingen in Zeeland. Je zal maar jarig zijn op een dag als vandaag in deze gekke tijden. En dan ook nog 107 worden. Het gebeurde in Goes. Mevrouw Paulussen-Pieters, die werd priester, moet ik zeggen. Paulussen-priester, werd 107 en daarmee waarschijnlijk zelfs de oudste inwoner van heel Zeeland. Nou, dat soort bijzondere gelegenheden, dan komt natuurlijk altijd de burgemeester langs. Dat ging ook iets anders dan gebruikelijk. Hallo mevrouw Paulussen, van harte gefeliciteerd. Dankjewel burgemeester. Wat fijn dat u nog gekomen bent. Ja, tuurlijk. Nou, en ik ga dadelijk nog een mooie bos bloemen afgeven aan de achterkant, die is ook voor u. Ja, burgemeester, hartstikke dank. Ja.
107 en nog hartstikke vief inderdaad. Ja, toch een beetje een gekke situatie, hè, zo Ja, op zeker. afstand. We horen natuurlijk ook heel veel over voldoende afstand houden. Hè? Die 1,5 meter, daar moeten we ons allemaal aan houden. Maar ja, stel je even voor, je werkt in een ziekenhuis, ja, dan wordt dat toch een beetje ingewikkeld. Nou, dan zie je natuurlijk veel dat er gebruik wordt gemaakt van mondkapjes. Maar die bieden dan weer niet altijd voldoende bescherming. Dus 2 oud-studenten van Hogeschool HZ, die zijn nu samen met hun docenten mee bezig om speciale beschermende kappen te maken, onder meer voor ziekenhuis Zorgzaam. Ik denk dat we nu op de 90 zitten. En we hebben nu heel veel onderdelen vandaag binnen gehad. Dus misschien kunnen we aan het eind van de week al 300 tot 500 stuks halen. En waar gaat dat dan allemaal naartoe? Op het moment hebben we aanvragen voor het Witte Kruis en het Cederhof. Maar we zijn nu ook op zoek naar partijen die tekort hebben en die wij eventueel met dit initiatief kunnen helpen. Ja, en dan de naam corona, hè? Ja, want er komt van alles voorbij op het liveblog. De naam corona, het komt van het Latijnse woord voor kroon. Ja, dat klinkt natuurlijk op zich heel mooi. De cirkel rond de zon. Je zou er bijna een voornaam van kunnen maken. Dat is ook gebeurd, hè? Precies, en daar weet een Arnhemuidense inwoner alles van. Hey, mijn naam is Corona Meerman. Ja, in deze tijd is het een bijzondere naam natuurlijk om corona te heten. Krijg je heel veel vragen over, wat altijd weer interessante gesprekken oplevert. Oorspronkelijk hebben mijn ouders mij corona genoemd vanwege de kring rond de zon. Ofwel het licht, de zonnestraal, verbinding, cirkel. Wat ik heel mooi en heel bijzonder vind. Ja, ik kan zeggen dat ik trots ben dat ik uit Zeeland kom en uit Arnhemuiden kom. En dat ik ook gewoon trots ben op de naam corona. En niet alleen corona zitten deze dagen thuis. Dat geldt natuurlijk voor heel veel mensen die aan het werk zijn en dat vanuit huis moeten doen. Betekent heel veel extra werk voor de IT-sector. Thuiswerken is eigenlijk de werkzaamheden waar het om gaat. Klanten hebben laptops, tablets, pc's, telefoons nodig en daar kunnen we ze bij ondersteunen. Nou, bij sommige bedrijven is het nu juist hartstikke rustig, maar zij hebben het dus hartstikke druk. Het hele verhaal vind je trouwens op onze website en natuurlijk ook al het andere corona-gerelateerde nieuws is daar te vinden. Omroepzeeland.nl. Floris-Jan, dankjewel. Het opzetten van een testcentrum voor een uiteindelijke getijdencentrale bij de Gevelingedam lijkt stil te komen liggen. De ontwikkelaar komt 9 miljoen tekort en heeft tijd nodig om financierders te overtuigen van de haalbaarheid van het project. Het testcentrum zou eigenlijk 2 jaar geleden al opengaan. Maar er waren toen financiële problemen waarbij investeerders en aandeelhouders een paar daarvan zich terugtrokken. Om nu toch te starten is dus 9 miljoen nodig. 7 miljoen voor de afbouw van het centrum en ruim 1,5 miljoen voor de aanschaf van eigen turbines. Met die turbines wil de ontwikkelaar energie produceren en verkopen, naast het testen en demonstreren van turbines voor anderen. Een 38-jarige Pool die een 24-jarige fietser in Vlissingen zou hebben doodgereden, blijft in voorarrest. Dat bleek vandaag bij een voorbereidende rechtszitting. Het ongeluk gebeurde tijdens een nieuwjaarsnacht. De Pool zou de fietser hebben geschept, zijn doorgereden en verderop uit de bocht zijn gevlogen, waarbij hij zelf ook zwaar gewond raakte. De verdachte zelf die zegt dat hij niet achter het stuur zat en dat hij zich weinig meer herinnert van de gebeurtenis. Het voorarrest is verlengd omdat de vrees bestaat dat de man de benen neemt. Hij is ook in andere landen al in aanraking geweest met justitie. De echte rechtszaak moet 20 mei beginnen. De zeearend die u hier ziet, krijgt samen met de otter, de plevier en de patrijs samen een subsidie van €150.000. Dat heeft de provincie bekendgemaakt. Volgens de provincie zijn deze 4 dieren iconen van de Zeeuwse natuur. De €150.000 gaan naar het behouden en versterken van de 4 diersoorten in de provincie. Wat doe je als ex-coronapatiënt? Dirk de Korne uit Oost-Soeburg, hij weet het wel. Hij doneert bloedplasma in de hoop dat daarmee patiënten van nu geholpen kunnen worden. Ex-coronapatiënt Dirk de Korne uit Oost-Soeburg doneert bloedplasma voor het Erasmus MC in Rotterdam. Daarmee probeert het ziekenhuis coronapatiënten te genezen. Ik kreeg die oproep toegestuurd van een aantal vrienden. Die wisten dat ik corona had gehad, maar eigenlijk heel weinig last had gehad. Dus die zeiden, misschien is dat iets voor jou. Dus ik heb inderdaad direct contact opgenomen, want ik weet dat er heel veel problemen zijn momenteel. Met heel veel patiënten die onnodig op de IC zijn. Dus ik dacht, als mijn bloed daar iets in kan helpen, graag. In het plasma van inmiddels genezen patiënten zitten beschermende antistoffen. En dat moet toegediend worden aan de patiënten van nu, is het idee.
Het Erasmus, dat samenwerkt met bloedbank Sanquin, hoopt dat dat op korte termijn kan. Als alles goed gaat, hebben zij dan woensdag alle testuitslagen en kan woensdag de eerste patiënt behandeld worden. Dat is nog steeds ons streven. Want we zoeken natuurlijk met man en macht naar een middel om dit tegen te gaan. En antistoffen van mensen die het hebben gehad is één manier daarvan. Dus vandaar dat ik hoop dat die zakjes van mij daar ook in meehelpen. Deze baan sluit zonnig af met een paar kleine stapelwolken, maar vooral inderdaad veel zon en de temperatuur klom vanmiddag dan ook op tussen de 8 en 10 graden. Vannacht schommelt het toch weer opnieuw rond het vriespunt, maar morgen is het opnieuw een mooie dag. Daarna slaan de weersomstandigheden om, helaas. En hoe houden de Zeeuwen zich in deze bijzondere tijd in trots op Zeeland? Zometeen houden ze de moed erin en zingen ze een jarige oma toe. Happy birthday to you. Happy birthday, Oma. Happy birthday to you. Dat dus zometeen in Trots op Zeeland. Gevolgd door een uitgebreider weerbericht voor Zeeland. Ik wens u nog een fijne avond en graag tot morgen.